Vandaag gaan we eens langs bij So You Think You Can Cook bij Bianca Bonte in Oostburg. Ja hoor, prima. Wat gebeurt er hier allemaal? Vanmiddag wordt er gekookt door Puk van Dierendonk. Die heeft zich opgegeven om mee te doen aan de kookwedstrijd So You Think You Can Cook Junior. En zo komen er meer kinderen koken. Tot 16 jaar mag je hier aan meedoen. En wanneer gebeurt het allemaal? Op woensdag of op zaterdagmiddag. En wat wordt er allemaal gekookt? Dat is voor ons allemaal een verrassing. Ze mogen koken wat ze zelf uitzoeken. En wij gaan het jureren en kijken wie de beste spulletjes klaargemaakt heeft. De lekkerste recepten maakt. En wie het ook het leukste doet. Daar gaat het ook een beetje om. En hoeveel deelnemers zijn er? Ik heb er nu nog maar 3, maar ik hoop dat er nog meer deelnemers zich aanmelden. Ik heb het idee dat ze allemaal een beetje spannend vinden om hier te komen koken. Maar het is helemaal niet spannend. Dat is gewoon leuk. En wat zijn ze hier achter mij nou aan het maken? Ik denk dat Puk pizza gaat maken. En saté, hij heeft iets met een tapenade. Ik heb al basilicum voorbij zien komen. Dus ja, het is voor mij ook nog een verrassing wat er gaat komen. Heb je al gegeten? Hoe heet je? Anna. En wat kom je hier doen? Ik kom koken met mijn zus Floor. En wat ga je koken? Spaghetti met spinazie, zalm en met een kaassausje en pruimentaart. Hoe heet je? Floor. En wat ga je hier allemaal maken? Pasta met en een taart. En wat voor pasta is het? Met zalm en spinazie. Maak je die thuis ook wel eens? Ja, nog 1 keer gedaan. Tillen. Strooien. Oh. Eerst deden we het met goede suiker. Nee, ik weet niet goed zo. Toch wel. Het wordt heel mooi recht. Niet te breed, hè? Niet te breed. Beetje smaller, want die wordt dus te vind ik. Wat een knoopje. Of wat? De eerste is mooi. Ja, maar dat goed. Laat maar eruit. Die ging ook mee. Dat is niet de bedoeling. Wie ben jij? Lot. En wat ga je hier zo vandaag koken? Luxemburgse knoopjes. En wat zijn dat? Dat weet ik niet goed. Lijkt het op iets wat we in Nederland ook eten? Dat een beetje. En op wat lijkt het dan? Op oliebollen. Hallo, jij doet vandaag mee met de kookwedstrijd. Wat houdt die wedstrijd eigenlijk in? Dat je moet koken of bakken en dan krijg je, en als je wint, dan krijg je een waardebon van €50. En waarom doe je mee dan met de wedstrijd? Omdat ik heel erg hou van bakken en ik doe het thuis ook heel vaak. En wat ben je op het moment aan het maken voor die kookwedstrijd? Een cheesecake met witte chocolade en frambozen en daar rond komt karamel. Is dat moeilijk? Ja, best wel. Wat ben je hier aan het doen? Ik kom hier bakken.
En wat kom je allemaal bakken? Ik ga een slagroomtaart maken, koekjes en ik ga een milkshake maken. En waar zijn jullie nu mee bezig? Nu zijn we bezig met de koekjes. Moet je even losdraaien. Zit je te vast? Ja, gebruik je spier. Vast proeven. Wel? Zal ik het voor je vasthouden? Wat ben je hier aan het doen? Ik ben aan het koken. Ik doe mee aan de kookwedstrijd So You Think You Can Cook van Bianca Bonte. En wat ga je allemaal koken? Ik ga vandaag sushi maken en als toetje lychee-ijs en ook een sushi-toetje. En met wat ben je nu bezig? Ik ben nu bezig met het lychee-ijs te maken zoals je daar ziet en het pannenkoekenbeslag voor het toetje van sushi. En denk je dat de concurrentie groot is? Ik weet niet wie er allemaal meedoet, dus ik weet niet hoe de grote concurrentie is, maar ik doe zo goed mogelijk mijn best en ik zie wel hoe hoog ik eindig. Kook je zelf ook vaak? Ik kook thuis best wel vaak. Gewoon ja, na school, als mijn ouders moeten werken, zo kook ik wel een keer. En in het weekend kook ik dan speciale dingen. En speciale dingen, wat voor dingen dan? Sushi, scampi's, kip, soep, voor alles. Staat er nog steeds. Dat gaat goed. Wie ben jij? Ik ben Julius, En waar kom je vandaan? uit Den Haag. Wat zijn jullie hier vandaag aan het doen? Koken, En wat ga je koken? een cheesecake. En lukt het al een beetje? Ja, Kook je zelf ook wel eens thuis? soms niet heel vaak. En wat kook je dan als je kookt? Nou, meestal help ik gewoon een beetje mijn moeder met pasta maken of zoiets. Op reis. En ben je hier alleen? Nee, Wie helpt je dan? mijn oma en mijn moeder. Oké. Daar is goede suiker. En een zeep heb je nodig, hè? Ik ben Pizza. En wat doe je hier? Nou, ik kook hier met een workshop of zo. En wat kook je? Ik maak een brownie met glazuur eroverheen. En ja, En ben je al lang bezig? ja, 1,5 uur of zo. Wat is je naam? Dido, En wat kom je hier doen? kookworkshop bij een kookwinkel. En wat ga je maken? Nou, ik ben eigenlijk al klaar en ik heb een soort van chocoladetaartjes met frambozen gemaakt. Het wordt mooi hoor, je ziet alleen de glazuur niet helemaal meer. Ging het koken allemaal goed? Ik vond het hartstikke leuk. Ik vond dat kinderen ineens heel enthousiast waren. In het begin ging het allemaal een beetje matig. Maar halverwege de zomer zijn er heel veel nog gekomen die ineens wilden koken. En bakken. En wat vond je tot nu toe de lekkerste gerechten? Ik vond ze eigenlijk allemaal wel lekker. We hebben niet echt veel misbaksels gehad. Ik moet eens even goed nadenken hoor. Maar het allerlekkerst
Misschien wel de chocolademousse, maar dat is omdat ik chocolademousse zelf heel erg lekker vind. En uit wie bestaat de jury allemaal voor volgende week? Jij? Ja, dat wist je nog niet, maar dat is wel zo. En ikzelf en nog een paar van mijn medewerksters. En hoeveel krijgt iedereen een prijsje? Of hoe is Iedereen krijgt een prijs. Daar heb ik al voor gezorgd dat ik vind dat ze allemaal zo hun best gedaan hebben. Het is ook heel moeilijk om één persoon of één kind aan te wijzen die gewonnen heeft. Want ze hebben eigenlijk allemaal gewonnen voor mij. Ik vond het al heel stoer dat ze hier wilden komen koken. En zijn er ook dingen gekookt die of jij zelf ook nog nooit had gekookt? Nou, de Luxemburgse knoopjes heb ik nog nooit gekookt. Of gebakken. Dus dat was helemaal nieuw van Lieselot vanmorgen. Allereerst allemaal hartstikke leuk dat jullie nog even gekomen zijn vanmiddag. Wij hebben het heel erg leuk gevonden om van jullie allemaal te genieten, te proeven. Allemaal enthousiast waren jullie ook. Heel jammer dat er een paar kindjes niet zijn, dus je kunt ze niet allemaal zien. Maar nou ja, dat geeft niet. Ik begin even bij Puk. Puk, jij had een hartstikke mooie presentatie. Het was ook allemaal heel lekker. Afwassen is niet je sterkste kant, hè? Maar dat geeft niet hoor. Wat hadden we nog? Ja, het was lekker. Die WK-muffies die vond ik echt wel heel leuk. En je saté was lekker. En je rijst. Hartstikke leuk. Ik heb hier een mooi boek voor jou. Iedereen krijgt trouwens een cadeau, hè? Dan hebben we Mauri. Ik vond de sushi geweldig. Het lychee-ijs moest hij nog eventjes op oefenen. En geweldig hoe hij zijn pannenkoeken gebakken had. Heel mooi. Ik het wel niet is. Voetballen nou wel. Wat gaat er nu voor? Dan hebben we Valentino. Nou ja, een slagroomtaart helemaal zelf gemaakt. En mooie fruit erop gelegd. En dan daar werken we in spuitzak. Dat jij dat kan. Ik vond het helemaal super. Kijk, alsjeblieft. Ja, Loes en Karel die zijn er niet. Maar die krijgen hun boeken nog eens een keer als ze hier terugkomen in Oostburg. Dan heb ik voor Dido, Pipa en Julius. Daar is oma voor. Ja. Zijn dat de goeie? Ja. Dit zijn hun boeken. Heerlijke brownie. De bosbessenkwark, die hadden we niet meer geproefd. Maar die was heel lekker ook. En Dido had met die framboosjes ook een heel leuk recept. Ja, ik wil van Julius wil ik nog wel eens het recept van de kwarktaart. Oké. Heel leuk. Verzorgen. Kijk, alsjeblieft. Dan hebben we Floor en Anna, die zijn er ook niet. Daar was de spaghetti met zalm en spinazie ook bijzonder goed. Ik heb het alleen niet goed gezien hoe ze het gemaakt hebben, want het ging veel te snel. Maar het was niet uit de pakjes, ze hadden het allemaal zelf gemaakt. En dan hebben we Tara. Met een heerlijke, machtige cheesecake met witte chocola. Hey, die was ook erg mooi gelukt. En dan die karamel erbovenop, ja, dat was hem helemaal. Hè. Hartstikke leuk. En dan hebben we nog Lieselot. Met de Luxemburgse knoopjes. Ook heel erg mooi gedaan. Moest wel een beetje lang wachten op het reizen, maar dat kun jij wel, hè, dat wachten. Leuk hoor. Kijk, alsjeblieft. En ze waren ook nog eens lekker. Ja, en wie heeft er nu gewonnen, hè? Wat gaan we daarmee doen, hè? Nou, die mij weg. Spannend, hè? Ik vind Valentino zijn slagroomtaart echt super. En vooral dat jij al met een spuitzak kan werken, dat vond ik echt helemaal geweldig. Dus jij hebt de hoofdprijs. Voor de foto, hè? Ja. Ja. Oké, dankjewel. Ja. Wauw. Leuk. En echt. Volgend jaar mag je allemaal weer eens meedoen. Ja. Toch?
Ik hoop dat je iets uit kan maken, Puk. Ja, er staan leuke dingen. Staan er leuke dingen in? Ja. Vind je het leuk? Ja? Hoeveelste plaats ben je? Eerste. En wat heb je allemaal als prijs gekregen? Een kookboek van Donald Duck en €50 aan bakspulletjes. En wat ga je allemaal van die €50 kopen? Dat weet ik nog niet. En wat heb je gekookt of gemaakt toen je moest koken? Een slagroomtaart, koekjes en een milkshake. Het was wel heel erg lekker. Heb je het thuis ook nog eens gemaakt? Nee. En dacht je al dat je de eerste prijs zou halen? Nee. Dit was KikTV weer voor vandaag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En ga je nog iets koken uit het kookboek? Denk ik wel. En doe je volgend jaar weer mee als het weer wordt georganiseerd? Ja. Oké, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Tot de volgende keer.